We zien hem al. Koen de Kort. Ik gooi een klein balletje op met Andorra. Koen, fijn dat je er eventjes bent. Jij bent in Andorra momenteel nu, hè? Ja, klopt. Ik ben in Andorra. Maar je fietst daar niet alleen, geloof ik. Hier buiten fietsen is ook niet toegestaan. Nee, maar wat ik eigenlijk bedoel is dat je niet alleen in Andorra bent voor het fietsen, geloof ik. Hè? Want je hebt daar ook een zaak op gezet. Ja, dat klopt. Ik heb hier inderdaad een zaak opgezet. Ik heb een restaurant. En mijn hele leven, ik heb een appartement gekocht hier. En ik heb een restaurant hier. Dus ik heb echt mijn leven hier. Ja, eventjes, hoe ziet Andorra er nu uit, buiten? Bij jou binnen zien we nu deels, maar... Lekker rustig. Het is natuurlijk een heel mooi land. Heel veel bergen en zo. Dus ik heb echt de uitzicht op de besneeuwde bergtop hier vanaf de bank. Het is heel erg mooi en nu ook heel erg rustig. Heel weinig toeristen. Iedereen is vertrokken eigenlijk. Weinig mensen buiten. Niemand rijdt er rond op de fiets of in de auto. Dus het is een beetje een beangstigend gevoel bijna wel. Lockdown? Of mag wel van... Oh, dat is echt lockdown. Want het is niet de Europese Unie, hè? Het is geen EU-land officieel, toch? Nee. Dat heeft natuurlijk voordelen, waaronder een gunstig belastingklimaat. Maar het heeft ook nadelen dat, vooral in tijden zoals deze, waar er echt een crisis is, ook niet door het Europees of Internationaal Monetair Fonds worden geholpen. Dus dat is wel eventjes lastig op dit moment. Maar het is echt gewoon volledig buiten de Europese Unie. En sportief, Koen, hoe zagen jouw weken eruit voordat dit allemaal gebeurde? Wat had je allemaal op programma staan? Ja, eigenlijk begon het nu echt belangrijk te worden. Ik had eerst al Parijs-Nice eigenlijk staan. Die heb ik uiteindelijk niet gedaan, omdat ik met een lichte blessure zat. En zijn renners vanuit de Tirreno, die al werd afgelast, naar de Parijs-Nice hadden gedaan. En nu zou ik volledig klassieke programma draaien. Dus Milan Sanremo, Vlaanderen, Roubaix en dan ook nog voorbereiden richting de Giro. En dat ziet er ook niet naar uit op een korte termijn gehouden gaat worden. Nee, ik denk niet dat je het moet willen ook inderdaad. Dat komt bij jou ook gewoon binnen via je ploeg, neem ik aan. En dan zet je weer moedeloos een rood streepje in je agenda. Daar gaat iedereen uit. Ja. Oh, wat erg, dat man. Komt een beetje neer. Het is nu wel even iets anders met de trainer, met de ploegleider en zo gesproken van de ploeg. En ook een centrale e-mail vanuit het management van de ploeg uitgegaan dat we dit nu eigenlijk gewoon moeten zien als de winter weer. Dus gewoon echt even rusten en dan weer opbouwen richting het seizoen wanneer het weer van start zou gaan. Maar ja, dus, binnen dus de winter. Een beetje dezelfde training als wat ik normaal in november zou doen. Ja, maar wel binnen, want als ik je goed begrijp mag je niet buiten fietsen. Op dit moment wel binnen. Ja, laten we allemaal hopen dat het niet zo heel erg lang duurt. Op dit moment is het ook binnen. En inderdaad ook fitnesszalen en zo zijn allemaal gesloten. Dus mijn krachttraining die doe ik wel met een personal trainer, maar via een videoverbinding. Dus toch maar proberen het beste van te maken. Ja, schets dan eens, hoe ziet de dag van Koen de Kort er nu uit? Morgenochtend? Begint om? Ik probeer wel een beetje even uit te slapen, als ik toch tijd genoeg. Ja. Zo snel mogelijk eigenlijk op de rollers gaan rijden. Smiddags dan weer een afspraak om met die personal trainer weer aan de slag te gaan. En daartussendoor ben ik vooral veel aan het studeren, daar heb ik nu tijd voor. En komt ook wel goed uit. Ja, dat is dan nog. Ja, want het restaurant is ook dicht. Het restaurant is helemaal dicht. Dus hij is nu 7 dagen dicht. En dat ging in eerste instantie voor 15 dagen dicht. En ik hoop eigenlijk dat het... het zal wel iets verlengd worden, vrees ik. Maar dat we toch vrij snel daarna wel weer open kunnen. Want, ja, vooral voor alle restaurants en zo hier in de buurt. We waren gelukkig pas net open. Dus het scheelt nog wel een klein beetje met de kosten. Maar ja, er zijn natuurlijk restaurants die met enorm hoge kosten staan. En waar nu totaal niks binnenkomt. Die hebben het wel heel erg moeilijk. Hey Koen, waar hou je rekening mee met wanneer het seizoen misschien al verder zou kunnen gaan? Ja, een hele goede vraag. Want eigenlijk op dit moment weet niemand het. Het gaat sowieso niet voor eind mei zijn. Op dit moment zijn er wel wat ideeën over dat het misschien eind mei zou zijn.
Maar goed, dan hoor ik wel weer vanuit andere hoek dat mensen ook nu niet geloven dat we in juni al kunnen beginnen. Dus ja, het is gewoon echt even heel erg afwachten nu. Ik hoop dat het ergens in juni zal zijn. Maar goed, het is natuurlijk uiteindelijk wel veel belangrijker dat het gewoon helemaal goed komt met de gezondheid van de hele wereld. En dan is natuurlijk wielrennen maar een heel klein onderdeel daarvan. En heeft daar ook eigenlijk niks mee te maken. Maar ja, voor mij persoonlijk is het natuurlijk wel de hoop dat we in juni weer kunnen beginnen. Nou ja, helemaal omdat jij 37 bent. Als het goed is, loop jij uit je contract ook. Ja. Dit zou het einde kunnen zijn in een heel slecht scenario voor je wielrencarrière. Ja, dat is inderdaad een heel slecht scenario. Maar ja, dat zijn natuurlijk wel scenario's die nou ook wel een beetje door mijn hoofd gaan. Hopelijk heb ik genoeg laten zien de afgelopen jaren dat als het minder is, dat ik toch in ieder geval nog wel een jaar door mag gaan om het op een mooie manier af te sluiten. Hopelijk blijft er nog genoeg koers over dat ik me toch nog kan tonen en dat ik toch gewoon kan laten zien wat ik waar ben. Heel even nog, Koen. Als je het hebt over juni en dan kan er weer gefietst worden, dat is nog op tijd voor de Tour. Maar wat zou een uiterste, want iedereen doet nu niks, dus om fit te zijn voor de Tour, wanneer moet je dan uiterlijk weer kunnen fietsen? Ja, het hangt er nu een klein beetje vanaf hoe lang dat het mogelijk is om helemaal niet te fietsen. Zeg maar. Als ik nu 2-3 weken weinig fiets, hier eigenlijk alleen binnen, dan denk ik dat ik een maand of 2 toch zeker wel nodig heb om er helemaal in orde te komen. Maar goed, een extra week duurt wel weer zeker 2 weken langer om weer in orde te komen. Ja. Zeker op een gegeven moment, dan gaat het echt heel snel met het verlies van de vorm die je had. Dus in die zin zal het toch wel vrij snel moeten zijn dat we weer naar buiten kunnen. Om toch in ieder geval gewoon weer fatsoenlijke training op te pakken. Ik denk dat we dan echt over enkele weken spreken. Anders dan wordt het gewoon echt heel erg lastig. Hey Koen, er wordt natuurlijk nu al veel gesproken en gespeculeerd over het misschien verplaatsen van wedstrijden. En dat ze naar het laat in het seizoen plannen. Zie jij dat voor je om nog in augustus of in september of oktober een Ronde van Vlaanderen en een Paris-Roubaix te gaan rijden? Eigenlijk lijkt me dat heel erg mooi. Ik ben er wel de voorstander van om toch gewoon die wedstrijden nog te doen. Ik denk dat het goed is voor ons als renners. Het is goed voor de sponsors van de ploeg en het is ook goed voor de organisaties. Ik ben er ook wel voorstander van om desnoods tot november door te gaan met wedstrijden. Dat we gewoon ook langer vol blijven houden. Dat is voor mij zeker een goede optie. Ja, dan misschien eindelijk weer eens een keer een natte Roubaix. Ja, dat zou toch wel mooi zijn eigenlijk, hè? Natte Roubaix, lekker. Gelukkig. Hij leeft helemaal op van deze Ja, heel mooi.